Miljoen bij Gerry Dantema in de finale zien wat ze waardig is. Ze rekent ook weer op een soort stem uit Friesland. De Frieske stiepe valt op, ook bij de concurrenten. Sommigen vinden het best wel gevaarlijk, merk ik. Van, oeh jee, een Fries. De jongeres had al rond de kwalijk in Stiens West. Alibem speelt het hem Noah op het Hilversumse Mediapark en het hotel met alle orendeelnemers. Gerry docht voor de tweede keer mee, dat kan een voordeel wezen. Nou ja, als je omdat ik verleden hier in mei, dan weet je een beetje hoe het gaat. Ik ben nou natuurlijk in de live show zelfs de finale, dus dat is een stuk verder. Maar ja, je weet wel een beetje van wat er op je aankomt. Ik had er al een beetje ontpreund, zeg maar, verleden hier. Dus in die zin is hij daar misschien toch wat op voorbereiden. Dat Gerry goed jongen ken, daar is elke keer in het Wolloeriens. Maar om te winnen is er meer nodig. En een echt podiumbeest is er nog net helemaal. Ik ben vrij rustig, nuchter en bescheiden. En op het podium ben ik er al wat oors in, normaal. Maar Wordt dat nog meer dan het weer? Ja, en dat is nou wel iets wat ik wat leerd heb. Om dat nog meer wat te jaan, steeds maar als testist en echt het podium te pakken. Maar de muziek is het wichtigste om te winnen, man. Gerry had al een idee hoe ze het aanpakken wil. Morgen let ik wel meerdere kanten van mezelf zien. En dat is natuurlijk ook leuk om wat uptempo te doen en wat rustigs. Dus ja, op die manier, ik probeer wel iets eigens van een versje te maken. En dat is denk ik leuk ook voor de meesten, omdat ze jerken en wel stoog van een bepaald versje maken.